Zo, ik heb een vest aan en een trui en de kachel. Want ik heb het gewoon fucking koud. Misschien ben ik emotioneel een beetje onstabiel. Of lichamelijk vermoeid. Of hormonaal niet helemaal top. Ik heb geen idee wat ik heb. Maar ik heb gewoon behoefte aan warmte. Nou, dan doe ik lekker mijn kacheltje aan. Ja. Oké. Vergissingen. Ik gebruik vaak de zin, ja, dit is een vergissing. Dit klinkt als een vergissing, of dit lijkt op een vergissing. Ik kreeg die vraag ook weer een dag of 4 geleden van Anna in een reactie op een ding wat ik geschreven had. Dit lijkt op een vergissing. En zij vroeg me, ja, maar wat bedoel je dan precies met het woord vergissing? Vroeger kon ik mezelf genadeloos afstraffen, zowel met woorden als met gedachten, als ook met fysiek, hè? Genadeloos mezelf afstraffen om in een keurslijf te krijgen. Ja, ik zei dan ook, God, je bent een sukkel, John, of je bent dom, of je bent een loser, of je hebt het weer verkeerd gedaan. En vanuit de Course in Miracles heb ik geleerd, of heb ik in vrijheid mogen oefenen met het woord vergissing. Dus alles wat ik doe, waarvan ik denk dat het niet goed uitpakt, dan zeg ik, het is een vergissing. Het is een vergissing om te denken dat. Of ja, John, je zei dat je witlof mee zou nemen. Nee, je hebt het niet gedaan. Ja, dat is een vergissing dat ik het niet heb gedaan. Dat maakt het veel vriendelijker. Het woord voor mij hangt aan het woord vergissing minder lading. Het is meer neutraal. In plaats van ik heb het fout gedaan. Want als ik zeg, ik heb het fout gedaan, dan komt het. Dan komt het volgens mij hier ergens uit vandaan. En via de mondholte komt het uit de mond. Ik heb het fout gedaan. Dus voor mij is fout, of ik ben schuldig, is een beladen woord. Dus die beladenheid gaat ook door mijn lichaam heen voordat ik het uit. En ik heb daar ideeën over dat die beladenheid dan toch ook de boel een beetje vervuilt of zo. Of mij naar beneden haalt. En nu kan ik echt in alle openheid zeggen, sorry, dit was een vergissing. Ja, dat is wat ik ermee bedoel. Er hangt minder schuld aan. Er hangt ook minder het idee aan dat ik denk dat ik het fout doe, dat ik het in de wereld anders moet doen, hè. Ik moet me goed gedragen of ik moet succesvol zijn. En het leven heeft volgens mij geen plan. Het leven ontvouwt zich. En daarbinnen doe ik het naar beste kunnen. En soms vergis ik me. En ik zeg dus ook heel vaak sorry. Dat is ook nog wel interessant, want dat is een onpersoonlijk sorry. Dat is een sorry voor het beperkte stukje in mij. John is als organisme intelligent, sensitief en beperkt. En het beperkte stukje is behoeftig en daar zeg ik sorry voor. Dat is niet wie ik werkelijk ben, dus ik zeg heel vaak sorry. Sorry, ik heb me vergist. Of spijtig dat het zo is verlopen. Maar dat betekent niet dat ik helemaal buig als een schuldige, dat het me spijt. Het is een overstijgend, het spijt me. Het is een overstijgend vergissen. Nou, dat is volgens mij wat ik nu te zeggen heb over het woord vergissen. Mij bevalt het wel. Daar hangt geen schuld aan.